Ah, in mijn dankwoord heb ik gezegd dat ik natuurlijk niet alles wil onderschrijven wat de jury heeft gezegd, maar dat ik heel blij ben dat ze zo'n lezenswaardig juryrapport hebben geschreven. Lezenswaardig, dat zeg je genuanceerd. Heel genuanceerd, hè? Ja. Nee, maar het is echt een heel mooi juryrapport. En dat helpt, want je kan natuurlijk ook een prijs winnen met een juryrapport waarvan je denkt, precies. Ja. Hey, even toch over jouw werk. Jouw moeder speelt daar een cruciale rol in. Ik heb wel eens mijn moeder, het woord muze is misschien heden ten dagen een beetje in onbruik geraakt. Ja, maar je hebt haar muze genoemd. Ik heb haar wel eens een muze genoemd. Mijn moeder was en is eigenlijk zo belangrijk in mijn leven. En ik heb zoveel van haar geleerd en ook zoveel. Zij was wat mij betreft zo'n unieke figuur. Door al haar tegenstrijdigheden, door haar humor, maar ook door de manier waarop ze gestaan hield. Door haar ongeremdheid. Ze kon ook ontzettend boos worden. Ik heb ook wel eens geschreven dat ze meerdere malen met servies heeft gegooid. Wat toch als kind behoorlijk veel indruk op je maakt als het servies door de kamer vliegt. En ze kon ook hele nare dingen zeggen. Maar, daarin als schrijver van je hebt leren afbijten. Hè? Nou, dat wilde mijn moeder natuurlijk ook heel graag. Mijn moeder was heel bang dat ik als jongetje, want ik was een vrij verlegen jongetje, dat ik niet van me durfde af te bijten. Dat ik te gazen zou worden genomen door anderen. En dat heb je op papier kunnen doen? Ja, want ik eigenlijk wel. Ik doe dat liever op papier dan als het op vechten aankomt. Elders ren ik liever weg. Maar op papier durf ik en kan ik zeggen wat ik wil zeggen. En is deze prijs dan ook een beetje voor haar? Ik bedank uiteindelijk 4 mensen en daar horen mijn ouders zeker bij. Ja, die zeg ik ook van, door hen heb ik geleerd me te leven, te lezen, schrijven en liefhebben in een gemeenschap van geweld. Want ik denk dat ons gezin en heel veel gemeenschappen zijn gemeenschappen van geweld. Dat Oekraïne is te sprake gekomen. En dat mijn gezin, waaruit ik voortkom, toch zo getekend was door die oorlog. Dat ik dat wel een gemeenschap van geweld zou willen noemen. Ja.